Voor een veelzijdige bedrijfswagen moet u beslist eens kijken naar deze Citroën. Voor de aandrijving van deze bestelwagen zorgen een 4-cilinder dieselmotor en een handgeschakelde 5-versnellingsbak. Aan deze bestelwagen vindt u praktische en comfortabele extra's, zoals airconditioning, een radio-cd-speler en kunstlederen bekleding. Het aantal toepassingen voor deze bestelwagen is eindeloos. Is deze bedrijfswagen geschikt voor uw onderneming? Bel ons dan om een afspraak te maken.